Zo, goeiedag iedereen, welkom op de Honoré Kerkgaardweg. Het is momenteel zaterdag. Deze route met de fiets staat ook aangeduid als toegelaten. Normaal gezien op het nieuwe fietspad hier rechts, maar momenteel via deze verbinding. Het is ook nog wel even interessant om de baan te tonen. Het overgangspunt hier, meer bepaald dan voor de polders Ter Holen. Dus de verbinding, ja, Vogelwaarde Ter Holen, meestal voor de studenten in de ochtend. Zone 50 nu, want normaal is het dus 60 op de Honoré Kerkgaardweg en dan hier kom je op zone 50 en het verbindingspunt. Natuurlijk heb je hier voorrang en dan de aansluiting van in en uit het dorp hier, de zone 30. Aansluiten het fietspad. Je ziet hier, dus het fietspad dan even hier, de strook, voertuigen in en uit.